De historie van Wergeer. Hoe vaak wordt er wipt? Waar brengt Tom Tomhuis bij nieuwwaardigheden of nieuwwaardige meesken? Is er nog geld in Boasterhem? Wat doet de mut voor de kost? En muziek. Dat alles in Wergeer docht het. Wergeer docht het. Wergeer docht het. Wergeer? Wergeer docht het. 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 Wat moet ik zeggen? Wergeer docht het. Enkor. Wat heeft Stojo dit vet? We hadden wel wat opmerkelijke dingen in het vet. En dan zeg ik dat even vertellen. Maar er is iets gebeurd met een pinguïn. Wacht maar even. Gooi er eerst maar even een patatje van me in. Domme. Maar die pinguïn, die is verdwaald naar Australië daar. Maar dan had ik dat eens even nooit zag. Maar in Wergen had vroeger een visser wennen, een zekere Barends. En die is vroeger eens een keer de vis geweest in 1601. En daar is er Schenkom een pinguïn in een fokker. Hij had het bezig mooi om de hoes. En toen er dat ding thuis was, had hij dat ding in een koelbox in. En dat had er een jelly bewaren. Toen had er een grote boot gekocht. En op een gegeven moment is er daarheen gevaart, het wie een Willem Barends die je toen wennen. Toen is er daarheen gevaart met die pinguïn. En die had er weer omgebracht. En zat je moest kennen, maar die pinguïn dus familie was wezen van die pinguïn die nou in Australië zit. Hij heeft trouwens een protestant. Moet tafel Sibber van de Vlucht en dat mooie bij naam wil nemen een Wergeerkenner. Want hij is oprichter onder meer en proteinwerknemer, onder meer van Wergeer Oud, Wergeer Nij. Daar hebben we hiervan zelfs een boekje en daar binnen proto-edities van Kam. Sibber van de Vlucht, wat voor dorp is Wergeer? Nou, als ik het eerlijk zeg, dan vind ik altijd dat het een dorp is vol initiatieven. Het is net lang praten, even praten en dan wan. En dan denk ik bij name ik en een hele brood mij dacht ik aan een stuk of 8 boeren die bij elkaar komen te koffie drinken en dan om een lang verhaal qua te maken. Dan komt hier een zuivelfabriek, een boeterfabriek. En dat is al een van de historische momenten van Wergeer. En dat is een van de historische momenten. Want dat is geweldig. En dan de arbeiders, die vielen dan ineens, nou als de boeren hun mail kwamen, dan moeten wij het ook. Dus het boom van coöperatieve, of ik moet eigenlijk zeggen, het boom van zuivelarbeiders, ja. Dat is hier ook ontstaan. Oké. En is er meer nog? Ach, er is hier weer volle meer, want de Friese jongerein, die had zijn oorsprong hier ook. En ik denk bijvoorbeeld aan, en dan ging ik nog een hele grote sprong maken, want ik hoef net alleen zo'n 4 voet. Het is de jeugd zoals ik, nou, dat vind ik zelf een geweldig iets nog. Want die zit niet een oud, nou ja, zuiver in een krat. Ja. Dat moest afbrutsen worden. En toen zijn ze net naar de gemeente gegaan en zeiden van, wij moeten hier even een jeugdzoos aan. Nee, ze gingen naar de pastoorta en zeiden, kennen wij dat parochiehuis van Jemnetbroeken? Nou, toen zat er even praten, was daar. Maar maal het weer samen. Oké, en dat bestaat al haast 40 jaar? En dat bestaat al 40 jaar. En ik denk dat daar een hele grote dorpen in wijzen wel eens of jaloers op wijzen kennen. Dat denk ik. En dan hebben we hier nog een gebouw, ja, dat zien we net op camera, maar hier zit een mooie kerk, de oud voormalige hervormde kerk. Nou, daar ga je precies hetzelfde, want ik werd toen nog kerkvoogd en ik ging naar Grauta en ik zei, dit komt je net kleer, want de laaien die zaaiden alle hier over de stritten heen. Ja. Nou, ze zien samen de oplossing, afbreken. Nou, dan komt die werken weer om en dan zeg ik, nou, het bruidschap weer de toer maar afbreken. Juist. Nou, dat hoef je net zo werken te zitten, want binnen de kwart mogelijke keren hier de Twaatworkencommissie. Ja. En een paar jaar later zie je een toer, het is een aanbroodje. En hij heeft een prachtig multifunctioneel centrum. Het heet de Biddler. Zo komen we ook op de Bregen Biddlers. Hoe komen we aan die namen? Ja, dat is ook wel een aardige skiertnis, want ja, je laat hem regen en daar dongelen dan al vrij gauw van de schippers een klompje. Maar zo weer 100 meter verder, daar weer alweer een klompje. Dus... En hoe is dan de foutering mee naar wij in? Nou, dan weer er alweer in die het aan moest. Dat toen nemen ze dus al hier de Biddler. Of weer de Bregen Biddlers. Want we zien de Biddlers zijn ze. Maar dat weer net een koosnaamke, begreep ik wel. Dat Nou, weer meer... dat weer super een beetje een schuilnaam. Juist. En een skipper leert dat ik heel duidelijk merken, want toen hij je krijgt dan werken ze wat daar weer.
Toen hier hij op een petroliesteltje en een pandje, daar hier de centen in die. Ja. En nou, je kan wel begrijpen, toen ze eerst wat wierden, toen had hij maar een beetje goochelerij de centen in het klompje die. De man die legde dat klompje in zijn hand en die woorden die doet zijn binnen, kan ik je net herinneren. Siebert van der Vlucht, bedankt je voor. En wij gaan verder met Dina en Gert-Jan Dijkstra. Want dat binnen bij uitstek de mensen die de Bregenbiddelen nog van het willen. Want je binnen Bregenbiddelen. Ja, we weer Bregenbiddlers. Ja. En wat kost het zo'n Bregentje willen nou? Bij u is de Bregen gratis, dus iedereen is welkom. En Gert-Jan, is er dan een soort street met watten? Want volgens mij wordt het wel betalen, hè? Nee, wat we nog meer betalen als vorig jaar, want het is met 90 cent omheen. Het is wie in het zien, daar maak je nou 2 euro van. Ik vind het zelf, het lijkt er nergens op, maar ja, klaar. Hier waren mooi gratis en ik haal vermoeden dat wij steeds meer boten krijgen, want het wordt drokker. En grotere boten, dus het wordt je steeds drokker. En nou zit er een discussie van als de Bregen nou nog wel wipbaar blauwe maat of net. Hoe zit je hem daarin? Natuurlijk met deze Bregen hier blijven, want als de Bregen tegen dat is voor de ondernemers net goed. En het dorp dat leeft net meer als de Bregen tegen. Het heeft een functie, het heeft meer dan een functie. Alleen maar dat de boten er terug in komen, maar het heeft ook een sociale functie, begreep ik. Wij zitten straks met Marianne Jager, wethouder van Boasterhem aan tafel. Wat voor vraag zou je toch gaan stellen willen? Ik zou graag weten willen van, blijft deze Bregen nou echt iepen? En zo ja, wordt er eens een keer opknapt. En wat doen ze met u? Maar waar je dan blijft te Bregen, al iepen blijft, of komt er een peellied wetten dat de mensen zelf redden moeten? Wat is hier de bedoeling van? Nou, dat zijn wezenlijke vragen, meesken. En die nemen we mooi in het peteer met Wietse Martens en vrouw Marianne Jager. Maar wij zijn eerst benieuwd hoe het gaat met Tom Tom. Want die is op ziek. Nou, nu weer aardigheden. Wie weet hier in Wergen een protte van Bregen? En van alles en wat nog meer. Dan hebben we het natuurlijk hoe die Wergen is de historicus Sjoerd Spiekstra. Ja, de bel docht het. Ja, Sjoerd is thuis. Wat is nou eigenlijk precies een Bregen? Bregen is eigenlijk een verbinding tussen 2 walkanten met een veer tussenin leidt. Wat zei Sjoerd? Zullen wij eens even bij een paar Bregen zijn hier in Wergen? Ja, dat kan wel. Wat valt er hoe deze Bregen te zezen? En het is er altijd in lijn. Ik denk zijn 1960 is deze dus na je inkomen. Die Bregen daarvoor, dat weet ik dus al, maar daar staat namelijk het dier al op, dat weer 1915, een stielen Bregen. Dat weer de beide ijzeren Bregen. Daarvoor weer het dus een houten Bregen. Als we nu naar het zuiden draaien had, waar zijn we er heen? Naar het zuiden? Naar het zuiden natuurlijk. Dan doen we dat. Gaan we daar nog heen. Vertel eens even, hoe laat het er hier nog heen, Sjoerd? Oorspronkelijk had je dus een draaihaltlijn. Daarna komt er dus een heeghout. Toen dus gewoon een klaarbreg. Toen is dus de rolbregen hier komen. Waar gaan we nog heen? Naar welke Bregen? Nu gaan we naar de bregen. Die kom ik het allereerst zien in 1543. 1553. 1543. 1543. Ja. Dus dat is al mooi wat je hier nog in. 1543. Ja. Toen weer je dus al een verbinding nodig. Dan mag er heen, maar dat is televisie. Ja, dat snap ik. Ja. We hebben dus nooit terug herinneren. Dat is eigenlijk, denk ik, het eerste steekje van Wergen. Dit is hem? De eerste verbinding van Wergen. Beschreurde eerste verbinding. Zo mag ik het zeggen. Van nu stappen wij denk ik heel oor door deze Bregen heen als we heen zoet, hè? Nou, ik hoop het al. Ja, ik bedoel, je laat een heel stuk historie van Wergen laat je dus. Ik wil het vielen. Nou, vielen we het even. Heel voorzichtig even erover. Het vielt wel heel oors. Waar gaan we nou heen? We beginnen nu eigenlijk nog een eindje verderop. Deze veert langs. Hier langs? Wat hebben we hier? Ja, dit heet dan nog een Bregen. We staan alleen nog 12 maaien. Nou, deze Bregen, waarom zit hij er nou zo vreemd bij? Hij is van onderhoud daar. Zijn peer particulier die hier werken, die had het opgenomen om deze Bregen dus te repareren en restaureren, zodat het er weer op zijn plek komen kan. En dit is de Bregen van? Nou, van 2011, maar hij is dus gebouwd in 2009 2010. Nou Sjoerd, hoe vond je dit, jong? Nou, dat is weer prachtig. Nou ja, we zullen zien wat we ervan maken. Nou, wat er maar mooi mix van maken. We maken er veel leuke dingen van, Sjoerd. Aan tafel staan hier Duco Boermans, Hessel Boermans en dan bij mensen die burgerinitiatief tonen. Want Hessel, Duco, we hebben hier met waanden. Wij zijn bezig om Bregen op te knappen, want dat boer die zou echt last worden. Nou, dat vonden we schande voor het dorp. Dus hebben wij het initiatief genomen om de Bregen op te knappen. De gemeente hier de Bregen ook keurt, heb ik begrepen. En nou, je hebt het oppakt. Hartstikke geweldig natuurlijk, want een Bregen die moet wipt worden.
Duco, wat levert zo'n op, denkst? Nou, ik ga je dat het de gemeente of een 2 ton scheelt. Hè? Bij de gemeente die wordt 2 ton. De gemeente wil er 2 ton rieker van. Nou, en dan ben je mooie gegevens om even terug te schakelen naar de tafel hier. Want daar zitten Wietse Martens en Marianne Jager. Wietse Martens, voorzitter plaatselijk belang. Marianne Jager, wethouder van de gemeente Boasterhem. Daar wil ik eerst even importeren. Hoe gaat het met Boasterhem financieel? Nou, het gaat steeds beter. Dat is eigenlijk wel de conclusie. Maar we zijn er nog niet. En er zijn nog heel veel maatregelen die eigenlijk lopen moeten om het gewoon financieel gezond te krijgen. Dus we zijn er nog niet helemaal, maar flink op weg. En Wietse, nou Jerry Krek, dat het 2 ton oplevert, zo'n bregen opknappen. Vloeit dat ik weer in uw dwarp waarom? Wij rekenen eigenlijk op, Hendrik, dat onze wethouder die 2 ton in de bregen hierachter gaat besteden. Want zoals je misschien weet, de Palma-bregen, en dat weet u ook, daar is nog een automatiseringskanaal vrij. En wij hopen nog steeds dat dat kanaal gebruikt wordt om de brug hier te automatiseren. Nou heb ik begrepen dat de bregen die shutter uiteindelijk op het bovendek net goed uit. Gaat de gemeente Derk wat doen, mevrouw Jager? Nou, wij hebben een hele discussie nog te voeren, denk ik, met werkgever over de bruggen. Want er speelt van alles rondom bruggen. Hè? De mooie Palma-bregen met dat ene kanaal, maar het kost wel 2 ton om de andere brug op afstand te bedienen. Ik heb begrepen dat de gemeente die hier 68... Ja, die 2 ton, precies. En, de gemeente hier begrutte 68 bregen, maar er blikken 104 te wezen, heb ik begrepen. Ja, het viel in zijn totaliteit in de gemeente Bornsum erg tegen met de bruggen. En ook de staat van de bruggen valt erg tegen. En dat blijkt ook wel uit het verhaal wat u net hoorde van de heren die als geweldig burgerinitiatief hier in Wergeer die bovenbouw zelf gaan herstellen. Daaruit blijkt eigenlijk al dat wij eigenlijk een beetje met onze bruggen boven onze stand leven in Bornsum. En nou zit er een stringbregen ik nog. Dat is een verbinding tussen Oost en West Wergeer. Zond het naar je nijbouwplan. Wietse, hoe zit het maar bij de stringbregen? Ja, de eerste is een hele spannende naam natuurlijk, hè, Stringbregen. Maar goed, dat even bezijde. We willen die Stringbregen heel graag hebben om van het dorp een organisch geheel te maken. Niet dat je een Wergeer Oost en een Wergeer West hebt en dat je van elkaar niet weet. Wij hebben de toezegging dat die er komt. Nou Jager, komt die bregen er? Nou, die bregen komt er als er ook duidelijkheid is over wat er met de andere bruggen gebeurt in deze gemeente. Dus daar zit nog een verhaal aan vast. Daar zijn we nog niet mee klaar. Maar binnenkort zal er in ieder geval helderheid komen. Oké, nou bedankt voor dit kwarte parteer. Wij gaan verder meesken. Want, en dan is daar de camera. Want we hebben hier nog een hele bijzondere man hebben wij hier aan tafel. En dat is, ja, je schrikt er wel van wat hij hier op tafel had. Maar Matthijs Mut, die beroep is mollevanger. Ja, dat klopt, Fritsma. Ja. En hoe wil je mollevanger? Nou, ik wil eerst elektricien worden, maar ik kon het door de spanning. Maar ik ga er al wat doorlopen, dus dat zie je wel een beetje maar geprut. Maar ja, nee, voor de hobby dat ik het alles een beetje. En ik begon part-time te werken. En ik was wat tijd oer en de vrouw achter me jongen van de zolder maar eens opknapt worden en dit en maar dat. Nou, ik denk van dat ze me op jou verhelpen, mijn man is een klusser. Ja, dan ben ik maar mollevanger worden. Maar dat is een hard beroep en dat gebeurt altijd met klem. Ik show je hele orenverhaal hier op tafel. Zit de Scott in de ontwikkeling van dat beroep? Ja, zeker. Ik het mollenvangen is innovaties onderhevig natuurlijk. Het is, ja, je vindt er wat uit. Ik ben zelf nog mee bezig met een heel project om zelf zo min mogelijk loon in te houden, want het is toch wel heel intensief. En dan heb ik een mooi apparaat ontwikkelen, mooi een GPS-systeem en alles. Dus ik weet precies waar de klem staan, wat ze doen en wat erin zit en zelf wat hennen. Dus dotraceert mol de patat is klaar, op het moment dat ze vangen binnen? De patat is klaar, Hendrik. Als ik ze heb, dan weet ik precies waar ze binnen. En dan zorg ik tegen de patatbakker en die roept mij, dus hartstikke bedankt. De patatbakker is klaar, ik heb een patatje. Jerk wil. Is wie klaar, Erik? Ja, sure. Mooi. Voordat we daar naar tag gaan, maar we even terug van morgen natuurlijk. Want wat is teetsen en wat is zwullen eigenlijk? En muziek, maar die twee. En hoe komt het verder? Maar die werkgeester Moln. Dat al jaar morgen in Wergeer dochtert.
Vanzelfs ben je hem nog net voort van werk, ja, want we willen natuurlijk de weken even in vooruit zien. En dat doen we met Jan van Friesland, hoofdredacteur van Omroep Friesland. Maar eerst wil ik vanzelf Jan Essink even bedenken met het nummer Good Woman, Nieuw Soul, hè? Prachtig nummer. Jan van Friesland, hoe komt het de komende weken? Nou ja, als het dan het waar loopt vanzelf, dan wordt het hier een topper. Krijg ze zien Oorendwarpen. Ja. We zijn nu met dit hele grote project bij wie staan 3 weken onderwijs. En ja, we hebben altijd mooi waar, dus dat zullen we hier ik wel oprijden, denk ik. En als ik zie wat hier al bad om muziek en ik kon interviews en peteren, ja, dan denk ik dat je een hele goede kans maakt om die €10.000 hier van die bregen te bestegen. Juist, want die bregen die zit dus wel een beetje in de wagen vanzelfs, hè? En ik geloof dat het een pro de mooistanders hast. Hoe zorgt waarom op al die afleveringen? Ben je heel tevreden of tevreden? Ik ben ook zo tevreden. De mensen die binnen man maar dwanden, jongens, altijd maar het project dwanden. En sneus vallen altijd in de jermen. Daar zit ik zelf ook wel eens tussen. Dat vind ik wel eens even aardig, zeg maar steeds. Ja. Ze vallen dus in de jermen en ze zijn ook zo blij dat dit project er is. Er is ook zo warmte op het dorp, net alleen geen temperatuur, maar ik niet het. Dus het gaat fantastisch. Het gaat fantastisch. Juist. En nou ja, komende sneur hebben we natuurlijk een fantastische aanronde. Dus, maar en een van die bands is misschien wel Janes die daar optreedt. Ik weer op het billenterrein. En ze mooien natuurlijk vanzelf nog een nummer spelen.